Hi Robert, ben ik hier. Het is zondagmiddag 16 december. En ik heb de laatste tijd veel vragen gekregen wat ik nou eigenlijk vind van vrijdag 21 december 2012. Wat er dan eigenlijk gaat gebeuren. Nou, ik wil graag iets vertellen over de zin en de onzin van 21-12. De bottom line is dat ik je suggereer om aanstaande vrijdag 21-12 tussen 12 en half 1 een half uur rustig voor jezelf te nemen. En ik kom daar zo op terug. Hier is de onzin. Als je alle feiten op een rijtje zet en je hebt uren sites bekeken en blogs gelezen. En zoals steeds met Mindpower geef ik jou de pareltjes van de pareltjes ingedaald en getrokken als een theezakje waar je het in je eigen heet water kan doen. Dus make up your own mind wat ik je nu ga vertellen. 21-12. Er is geen alignment van allerlei planeten waarover gesproken wordt. En zelfs al zou dat zo zijn, dan heeft dat geen groot effect op onze aarde. De maan heeft natuurlijk het grootste effect. Als de zon in alignment zou staan, dan gaat hij van 100 naar 150%. Als de andere 6 van de 8 hoofdplaneten ook in een rijtje zouden staan, zou er nog niet eens 1% erbij komen. Dus alignment is er niet. En zelfs al zou die er zijn, dan heeft dat geen effect. Volgt onzinpunt, er zijn geen grote zonnevelden, flares die plaatsvinden. De volgende is in mei 2013, en dat is voor een andere keer om daarop terug te komen, dan zullen er inderdaad substantiële elektromagnetische velden zijn. De polen gaan niet draaien, dat gebeurt eens in een half miljoen jaar, en zelfs al zou dat gebeuren, dan hoeven we alleen maar de kompassen aan te passen, en dat heeft ook geen groot effect. En dan de planeet Nibiru, of de planeet X waarover gesproken wordt, tienduizenden astrologen over de hele wereld, en sterrenwachten die kijken maar steeds of er iets nieuws aankomt, er komt niks aan. Dus dat is allemaal onzin. Het vergaan van de wereld vrijdag 21-12 is helemaal niet aan de orde. Dat is onzin. Wat is de zin dan van die dag? De zin is dat inderdaad de Maya-kalender een nieuw stadium ingaat. Net zoals we op 31 december naar 1 januari gaan, begint de Maya-kalender aan zijn vijfde zon. En wat er gaande is in totaliteit, zijn inderdaad speciale energetische velden die het bewustzijn van de mensheid uitnodigen naar een volgend niveau te gaan en een hele transformatie begeleiden. Wat je daar ook van vindt, beschouw het als een mogelijkheid, al is het maar om een placebo te creëren. Net zoals kerst, volgende week, als we allemaal kerst gaan vieren en inderdaad vrede op aarde wensen en we gaan dat 364 dagen extra doen naast kerst, dan hebben we inderdaad vrede op aarde, hemel op aarde. Nou, zo is er een dag voor de meditatie, een dag voor de vrede. Nou, op 21 december, en ik ga daar niet meer in detail op in, ga zelf maar lekker googlen als je wil, dan zijn er wel een aantal energetische velden die met elkaar een bepaalde kracht en bewustzijn mogelijkheid creëren. Daarom nodig ik je uit, en de precieze timing is in Nederlandse tijd en in Belgische tijd, 11 over 12 aanstaande vrijdag, en dat duurt 8 minuten, om die 8 minuten gewoon rustig te zijn, een papiertje naast je te leggen of wat aantekeningen te maken, maar het beste tussen 12 en half 1 inderdaad tijd voor jezelf te nemen. En het je open te stellen en de creativiteit te laten vloeien en te kijken wat er voor jezelf gebeurt. Nou, dus ik wou je deze onzin, maar ook zin geven. Ja, we zijn in een tijd van transformatie. Ja, wij allemaal ontwikkelen ons van een hoger niveau naar diepere zingeving. Dus geef jezelf de kans. Als we dat allemaal vrijdag aanstaande doen, het zou op zich op iedere dag kunnen, maar vrijdag heeft een extra waarde gezien het begin van de nieuwe Maya-kalender, dan heeft dat mogelijk een mooi en groot effect. Nou, doe hiermee wat je wil. Het is zomaar een stuk informatie. Informeer je vooral zelf goed dat je gefundeerd daar je mind over opmaakt. En graag tot de volgende keer. Dag.